Hallo, welkom bij een nieuwe video. Een paar dagen geleden heb ik een bestelling gedaan bij Zalando. En vandaag is hij toegekomen. Schrik niet, want ik heb eigenlijk... Ik was eigenlijk echt wel beschaamd toen het pakje hier toekwam. Maar het is een hele grote doos. Er zit veel in. Maar het zijn niet allemaal verschillende dingen. Ik heb ook van verschillende schoenen en verschillende maten gekocht. Dus schrik niet. Oké, ik ga het laten zien hoe groot dit pak is. Ik kon het bijna niet naar boven dragen. Zo groot is mijn doos. Agie. We gaan hem direct voor jullie openmaken. Ik ga eventjes jullie de doos laten zien. Dit is de doos. Van bovenaan. Kleine vergelijking. Mijn doos komt bijna tot hier, dus amai. Dus hier is mijn knie. We zullen meteen beginnen met de eerste schoenen die ik heb gekocht. Eerste schoendoos. Ook deze. Ik heb botjes besteld. Alleen botten eigenlijk. Ze komen uit de mannencollectie, aangezien ik nogal grote voeten heb. Maar ik vind ze wel heel stoer en heel vrouwelijk ook. Ik ga ze meteen passen. Dit is een 44. Maar zoals jullie zullen zien in de shop, heb ik ze ook in een 43 besteld. Misschien zelf ook in een 42. Nog botjes. Dezelfde model, maar in zwart. Ook echt heel erg leuk. Dit is een 43. En ook deze heb ik weer in een 42. Oh, een 44. Dit is dan de 44 van de zwarte. Zelfs van merk Your Time, denk ik. Want dat staat op de doos. Schoenen van het merk Pierre One. Oh ja, ja. Ik heb deze gekocht. Ze waren niet meer in heel erg veel maten beschikbaar. Dit is een 42, wel een vrouwenmodel, ook van die botten eigenlijk. Iets rozig. En ik wou echt graag weten of deze me leuk gingen staan. Maar eigenlijk, ik dacht dat ze iets meer roze ging zijn, want het is eigenlijk echt een soort beige, bruinachtig. Wel heel erg mooi. Dit was het laatste. Dat was de hoogste maat, denk ik, dat nog beschikbaar was. Dus daarom maar alleen maar in een 42. Ik heb ook Adidas gekocht. Dit zijn de Adidassen. Dit is een 43 1.3. 43 en een derde. En op de Adidas stond er echt super veel korting, dus daarom heb ik ze nu besteld. Nog een Adidas, dus dat gaan dezelfde schoenen zijn, maar in een andere maat. Hier zit er een 44 in. De 42 is een paar dagen geleden toegekomen, die zat in een andere doos, maar die past jammer genoeg niet. Dit zijn dan de hele schoenen in de maat 43. Dan krijg ik wel nog plaats op mijn droom deze te stapelen.
Ja, net. Ook heb ik zo van die sletsen gekocht. Dit is van het merk Brave Soul. Dit is een size 10. Ik weet niet hoeveel dat het dan was in een Europese maat. Ik vind dit wel heel erg leuk. Vooral omdat ik eigenlijk geen sandalen heb. En het feit dat ik geen sandalen heb is vooral te wijten aan het feit dat er niet veel beschikbare sandalen zijn in mijn maat. En hopelijk passen deze. Misschien ook zo dat je kan, en kan meer rondlopen buiten, maar dat je ook kan houden voor thuis. Dus dat vind ik echt wel heel chill. En tenslotte heb ik ook nog één kledingstuk gekocht. Dit is van New Look op Zalando. En het is een jurkje met allemaal bloemetjes. Ik ga het eventjes uit de verpakking halen. Dit is in de maat 56. Oeh, dit is echt een heel ander stofje dan dat ik verwachtte. Het is zo tentachtige stof. Maar wel een heel, heel, heel mooi jurkje. Echt zomers eigenlijk. En het jurkje heeft hier ook zo'n stuk smaller. Die de twee stukken scheidt vanaf de borst en eronder. En dat vind ik wel heel mooi, omdat dat heel goed mijn taille omtrekt. En alleen toch dit omtrekt onder mijn borst. Dus je taille. En een beetje mijn buik verbergt. En dat vind ik wel heel leuk in zo'n jurkje. Zo, nu ga ik alles passen. Ik ga ook shots laten zien van de schoenen aan mijn voeten. Hoe dat ze staan, welke maten dat er passen, of dat ik ze ga houden of niet. Dan kom ik straks bij jullie terug. Dus dan heb ik even de doos op mijn bed gedumpt, want ik heb hier anders geen plaats. Dit is het jurkje. Maar ik ben er niet zo volledig van. Hij valt lang, maar ik vind het hier in deze area, in deze plaats nogal raar vallen. Ik weet niet waarom. Waarschijnlijk doordat hier zo net iets te veel ruimte zit. Geen idee. Ik ga hem terugsturen. Ik zie hem liever terug dan dat ik hem nooit meer aandoe. Stapje. Zo, deze sletsen passen heel goed. Het is een klein beetje modder met een sok erin. Maar ik ben nog niet zeker of ik ze ga houden. Dit is echt een twijfel. Dit is mijn Adidas. Maar ik vind hem toch niet zo super mooi. Aangezien dat dure schoenen zijn, laat ik hem dan liever. Zo, ik denk door die details of zo en dat goud. Anders zou het heel mooie schoen zijn, maar ik ben er niet volledig van overtuigd. Dit is mijn ene laars. Ik vind hem super leuk. Jammer genoeg denk ik morgen om ze echt te dragen tot koudere dagen of tot volgend seizoen. En tenslotte deze laars. Echt super, super leuk. Deze hou ik. Deze laars heb ik niet aan laten zien omdat die hond te klein is voor mijn voet. Ik was de video aan het editen en ik merkte dat ik er geen eindzak aan gebruikt had. Maar ik heb dus enkel de laarzen gehouden. Sandalen heb ik teruggestuurd omdat ze iets te duur waren naar mijn mening. Voor wat het eigenlijk was. De sneakers heb ik weggedaan omdat ik ze en het echt minder mooiere uitzicht staan. En die roze laarzen, ja, die paste gewoon niet. Dus heb ik ze ook teruggestuurd. Maar bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren als je meer shoplogs wil zien of andere video's. En dan zie ik jullie de volgende keer weer. Doei!